Nou nog zonder bleren, maar dat zal nu een grief wezen voor de zo'n 100 kuierders die het van de mol betiet onder start in Ljout stieren. Gewoon haar jarenlang ondervinding met kuiertochten. Verhoren is de eerste keer. Ik vaak Corrie Veldman van der Voort uit Harskedieken. Ze docht mooi voor een goed doel en haar oversteden brevet. Ik denk dat het 4 wordt. Want 50 kilometer is behoorlijk eind. Maar ja, we gaan eerst maar eens naar het eerstvolgende plakje en dat is wel weer. 1, 2, En om zo'n uren precies kan de tocht dan los. Het nieuwe bestuur van de kuiertocht met het dit hier dwaan zonder haatsponsor. Daarom geen grote verorings, maar een tussenier. We gaan eerst even naar de kosten. Dus we hebben op alle fronten hebben we proberen om in de kosten te snijden. En dat is redelijk lukt. Dus dan weet ik een beetje van bij besteden. We moeten natuurlijk ervaring op dan, maar het nieuwe bestuur. En we zijn we dat eerst waan. Dus eerst deze tocht een keer mijn maatje. En dan hebben we er een beetje gevoel bij als bestuur hoe we dat via de hand van het jaar maken. De eerste kilometer zit erop, hoe gaat het? Ja, die gaat wel goed. Ja hoor. Nou zeggen ze, de Kuijeralfstertocht is de zwiste. Ja, nou ja, dat zullen we zien. We gaan ervoor. Hoewel er nou vooral lietsere sponsoren binnen, had de organisatie grote plannen voor de toekomst. In 2018 dan maakt echt een hele mooie kaarttochtformatie maar twakkers voor deelnemers. Want meer deelnemers is een betere tocht? Nee, dat is een betere tocht, maar ik denk dat rennen op zich gezond is. En ik denk dat het heel mooi is om, ik in het kader van naamsbekendheid van Friesland, dat het de meeste niks is, maar de kans houdt om Friesland te beschermen. De organisatie hoopt dat een nieuwe haatsponsor van lonelijke bekendheid zorgen kan.